Afgelopen vrijdag is de samenwerking tussen het Ruhrgebied en Arnhem van start gegaan. Dat doen ze door middel van ludieke acties, door bijvoorbeeld streetpainting. We zijn hier bezig met een vervaardigen van een aantal streetpaintings. Er zijn er in totaal 5 stuks. 2 op Blauwesplein, 1 Land van de Markt bij de Vijfsprong, wel bekend. En 1 bij Johnny van Doornplein. Daarnaast is er nog eentje in de Gratispassage. En dat alles eigenlijk om het Ruhrgebied te promoten onder de Arnhemmers. En daarmee ook een start te geven met de samenwerking tussen het Ruhrgebied en de stad Arnhem. Dit is eigenlijk een kick-off van een mogelijke samenwerking. Er zit ook een winactie aan vast. Hè? Mensen die echt op een positie staan, een foto maken en met de hashtags ook op Instagram plaatsen, maken kans om een reisje naar het Ruhrgebied. Dus daar proberen we echt mensen te verleiden om ook actief mee te doen met de promotiecampagne eigenlijk. En daardoor zal er heel veel op social media gedeeld gaan worden. En het is de bedoeling dat wij TZT in de plaatsen zoals in Oberhausen, Bottrop, die kant op ook ludieke campagnes voor Arnhem weer gaan doen. Om juist die samenwerking weer te gaan versterken. Dus het Ruhrgebied komt naar Arnhem en het Arnhem gaat naar het Ruhrgebied. Dat is helemaal correct. Ja, dat is de bedoeling. Die Niederländer sind die Hauptzielgruppe, die haupthausländische Zielgruppe vom Ruhrgebiet. Also wir hatten in 2017 250.000 Ankünfte von niederländischen Gästen im Ruhrgebiet. Also eine enorm große Zahl. Und wir versuchen jetzt quasi die Leute schon hier abzuholen sozusagen und zu zeigen, Mensch, kommt ins Ruhrgebiet, es ist nah bei euch. Wir haben viel zu bieten mittlerweile, es hat sich viel gewandelt. In den letzten Jahren? Ja, das frage ich mich. Ich kenne das Ruhrgebiet als ein Industriegebiet mit viel Umweltschmutz, aber das ist nicht mehr wahr. Nein, das hat sich wirklich komplett gewandelt. Also es hat dies Jahr jetzt die letzte Zeche geschlossen. Also die schließt jetzt quasi zum Ende des Jahres. Und dann gibt es zum Beispiel diesen Kohleabbau gar nicht mehr. Also es hat sich auch in dem Sinne gewandelt, dass die Industriestandorte, die ja dann zugemacht haben, die nicht mehr genutzt wurden, da wurde halt versucht, ganz gezielt da kulturwirtschaftliche oder freizeitwirtschaftliche Angebote zu setzen, sozusagen, um auch wirklich dann den Tourismus zu fördern, sozusagen, den Leuten zu zeigen, es hat sich hier viel geändert. Also wo früher Kohle abgebaut wurde, findet jetzt heute Kultur statt. Gibt es heute, wie Christian vorhin schon sagte, auf dem einen Bild, was hier vorne ist, die Erzbahntrasse. Da wurde früher die Kohle von der Zeche quasi zur Fabrik, zur Weiterverarbeitung oder zur Stahlverarbeitung langgebracht. Und heute ist das ein wunderschöner Radweg, fernab des Verkehrs. Also man hat keine Straßen, keine Autogeräusche. Man wundert sich auch immer wieder, wie grün das Ruhrgebiet tatsächlich ist. Wir sind von Meinung, dass Arnhem alles in sich heeft, um de Duitsers te boeien en te binden, de Duitse recreant, toerist. En we zien ze ook graag hier in Arnhem. We hebben alles in huis. Hoe is het gesteld met het toerisme van Duitsland naar Nederland? Bijzonder goed en sterk groeiend. Er komen jaarlijks 17 miljoen mensen naar Nederland toe. Waarvan ook een groot deel bij ons in de regio verblijft. Arnhem is natuurlijk een stad met een rijke historie. Zeker volgend jaar, 75 jaar Market Garden. En de stad natuurlijk is bekend vanwege haar mode. Maar ook de binnenstad, de gastvrijheid die we hebben. We hebben als stad heel veel te bieden. Je hoeft alleen maar te kijken, dan word je al enthousiast. We krijgen nu een inkijkje van hoe het in het Ruhrgebied eruit ziet. En dat zien we hier op straat getekend. En dat is de bedoeling, dat we elkaar beter leren kennen. En dat is middels dit project. Ja. Maar dit project heeft wel tot doel dat alle Nederlanders naar Duitsland gaan. Nee, alle Nederlanders. Kijk, we zitten hier in een grensgebied. En op zijn minst moeten de Arnhemmers wat meer naar Duitsland gaan. En natuurlijk ook andersom. Vroeger was dat heel veel. Dan zag je hier alleen maar witte nummerborden als het een Duitse feestdag was. Dat is niet meer zo. En die tijd wil ik heel graag terug hebben. Er moeten meer Duitsers hier naartoe komen. Dat gaat onder andere met dit gebeuren? Nou, onder andere. Je moet zorgen dat je een podium hebt. Wij in het Ruhrgebied en andersom. Dat je kunt laten zien en dat het mensen nieuwsgierig maakt en triggert. Om eens een keer in die auto te stappen of openbaar vervoer kan ook. Om naar Arnhem te komen en andersom. En ik denk dat we ook op deze manier kunnen laten zien dat er in Arnhem, dat Arnhem een heel goed alternatief is voor de Randstad. De Randstad is overvol. Hè? We hebben allerlei IM-studenten moeten weg. En dromme toeristen die kant op komen. En wij kunnen echt nog wel wat gebruiken. Dus ik denk zeker dat dit soort dingen helpen. Arnhem is Amsterdam 2.0? 3.0. En hier komt straks dus ook een streetpainting. Dus ik ben benieuwd, wat vinden de Arnhemmers zelf nou van die streetpaintings? Wat vindt u hier nou eigenlijk van?
Dan moet ik eerst even rustig naar kijken. Ik zou zeggen, neem de tijd. Maar kijk, dit is de beste plek om te gaan staan, want dan ziet hij het beste beeld in het juiste perspectief. Ik vind het knap. Wat vindt u dan zo knap aan? Nou, dat het een beetje ruimtelijk oogt. Dat er diepte in zit. Hij is wel heel leuk. Sowieso schilderen, paintings vind ik sowieso mooi. Daar hebben we altijd wel interesse in gehad. Ja. Vind je hem mooi? Ja. En waarom is hij dan zo mooi? Omdat het zo groot is. Goed, wat vinden jullie nou van deze streetpainting? Ja, ontzettend gaaf. We hebben er al even naar gekeken. Heel mooi, ja. Heeft u ook al op het juiste punt gestaan voor het juiste perspectief? Nee, dat begreep ik. Dat je daar en dan een hele leuke selfie van kunt maken, ja. Ja. Nou, ik zou zeggen, misschien moet je dat best even uitproberen. Want het ziet er best mooi uit namelijk. Nou, gaan wij even doen. Ja. Ja, en dan kun je me op Instagram plaatsen met de hashtags. Ja. Ja. Maar dan ben ik eigenlijk wel benieuwd. Wat vindt u nou eigenlijk zo mooi aan deze streetpainting? Nou, vooral de diepte. Dus dat is toch wel heel knap. Dat je zo de diepte erin in ziet. Ja. Dat doet u niet na? Nee, dat... nee. Bent u een tekenwonder? Of, Nou, mijn dochter kan wel goed tekenen. Ja. Maar dit nou, dit ze niet, zegt hoor. Zelf niet, maar je kan wel redelijk tekenen dus. Nee. Niet? Nee. Ook niet dit? Dat is best leuk om te maken. Gewoon met stoepkrijt of zo? Nee, dat kan ik zeker niet. Wat vindt u dan eigenlijk zo... juist... zo mooi aan deze streetpainting? Dat het gedetailleerde wat erin zit, dat het gewoon heel gedetailleerd is. En ja, het vertelt gelijk een verhaal natuurlijk, hè? Dus het is wel... Dus ja. Ja, en zoals wat voor details ziet u dan bijvoorbeeld wat u juist mooi vindt? Het landschap, de brug die getekend is, de fietsen erop. Dus ja, het ze hebben goed hun best gedaan in ieder geval. Een mooi perspectief. Ja, precies. Ja, zeker. Ik vind dat gras heel mooi. Het gras heel mooi. Ja. Mooi groen. Ja. Dat is mijn lievelingskleur. Is goed je lievelingskleur. Vind je de brug, en de brug dan? Die vind ik ook heel mooi. Wat zie je nog heb je al over de brug heen gelopen? Nee, nog durf je dat? Ja. Nou, ik zal laat maar zien. Loop maar eens even een rondje over de brug. Ik over de brug heen dan. Ik vind hem ook echt mooi. Torens en zo, dat vind ik knap dat hij dit heeft gemaakt. Zou je het zelf ook kunnen, denk je? Misschien later? Ja. Ga je het later ook zelf maken? Ja. En ik durf ook wel over de brug heen te lopen. Durf je ook over? Oké, nou laat maar zien. Ga je gang. Kijk aan, zelfs hinkelend. Ook in een aantal Duitse steden in het Ruhrgebied gaan ze dit soort streetpaintings maken. En de streetpaintings hier in Arnhem die blijven liggen tot met 14 februari.